hey, dat is leuk. Een stripmuzikant. Hebben we nog wat leuks? Nou, dan even wat oors bericht. Dan mag die even voorlezen. Je oom is in het Fries je omke. Waar komt dat woord omke vandaan? Is het A, het is oorspronkelijk een Friese jongensnaam die eerst als troetelnaampje werd gebruikt? Of is het B, het is een verkleinwoordje van het woord oom en dat is weer geleend uit het Nederlands? Of is het C, het is een verfrissing van het Latijnse woord hominicum? Ja, als je zo kijkt, dan is het allemaal wel zijn eigenlijk. Ik denk dat meestal van het Latijn, de meeste woorden zijn tenminste, ook in die talen die ik tenminste ken, die zijn allemaal van het Latijns afgeleid eigenlijk. Ja. Henk! Het is helaas net goed. Ah, jammer. Het is komt van het Nederlandse oom. Oh. Het is ontleend aan het Nederlands. Vroeger had je het Fries ium en dat is uitgestorven.